De sneeuw maakt het alles nog gevaarlijker. Maar echt gewoon, wij binnen fietsers in Ljout, haar libben lang net altijd veilig. Een van de kniepunten is bij Gelieks de Hermesbregen tussen de Emmekade en de Oostergrachtswal. Fietsers komen hier geregeld met elkaar in botsing. Ja, je moet kiezen. Ga je zo of ga je zo? En ja, je weet dat als je rechts kiest en je moet naar links, dat je gewoon keihard op je bek gaat daar op dat stukje. Dus ja, het is geen goede situatie dit, nee. Dit is een obstakel wat zo weg zou kunnen. En als je de auto's wil weren, zou je in dit geval met 1 paal kunnen volstaan. Eens heel vreemd dat ze ooit dit hier online hadden. Nou ja, ik weet niet waarom ze dit op deze manier zo hebben aangelegd. Maar het is niet fietsvriendelijk. Omdat het tol ongelukken met fietsers in heel Friesland bot aanneemt, willen provincie en gemeente nou ingrijpen. Fietsersboen Nederland zal daarvoor nou een inventarisage houden, waarvoor ze alle Frieske burgers oproept om gevaarlijke situaties in haar wemplak te melden. De gemeenten had tas zijn die kniepunten dan ook zo gauw mogelijk om te pakken. Gemeentes en provincies zijn verantwoordelijk om de fietsveiligheid van fietsers te verbeteren. Friesland heeft het nu opgepakt. En dat is een mooi voorbeeld hoe het kan, hoe de Fietsersbond die situaties kan inventariseren. En wij zeggen dat ook tegen andere provincies. Kijken hoe ze dat in Friesland doen. Dat kan bij jullie ook. Er blijven altijd van die punten over waar je zelf niet zo geregeld komt of die wat achteraf liggen. Nou, ik vind het hartstikke belangrijk dat mensen die melden. En daar kunnen we zeker nog een slag in maken, want elk ongeluk is er één te veel. Want bij Gelieks op de Vliets te Bregen naar de Oosterkade en de Tuin in Ljout is het voor fietsers somtijden levensgevaarlijk. Ja, dit is ongeveer wel het slechtste kruispunt van Leeuwarden. Dit is een 50 kilometer weg. Hier wordt ook echt 50 kilometer gereden. Er zijn geen snelheidsremmende maatregelen genomen hier. En de fietsers die slingeren hier eigenlijk over de brug tussen de auto's door. Ja, ik ben hier absoluut ook in een gevaarlijke situatie terug te komen. Ik zoek maar de fiets oer de Bregen ruksouw. Nou, wat krijg je dan? Dan zit er een auto naast die moet ik ruksouw. En die kniept die al haast oer de ranen van de Bregen. En dan zit die ruksouw en dan zit er naast. Dus ja, dit moet eigenlijk meteen opgelost. Dat is een van de eerste kruispunten wat mij betreft.